Zo'n 50 Hobie Cats 16 namen voor de kust van Wassenaar deel aan de finale om het Nederlands kampioenschap in deze tweepersoonsklasse. De laatste wedstrijd begon bij redelijke wind en de boten maakten toen ook een redelijke snelheid. Hobie Cat is een samentrekking van de naam van de ontwerper, Hobie Alter, en de eerste lettergreep van het woord catamaran. Deze zwaardloze zeilboten, die zich kenmerken door een grote stabiliteit, zijn uitermate geschikt voor brandingzeilers. Maar je doet weinig met die wetenschap als er helemaal geen branding meer is, doordat de wind wegvalt. Voor de strandtoeristen mag zo'n windstille middag dan zijn charmes hebben. Voor de wedstrijdzeilers is er geen aardigheid aan. Door met je volle gewicht op de voorsteven te gaan liggen, komt de achtersteven uit het water. Maar ook dan doe je niks zonder wind. Rob Heelbron en Hans Dieben werden tot kampioen uitgeroepen, ondanks het afgelasten van deze race met toeter en gele vlag. Zij hadden namelijk in de voerwedstrijden al de leiding genomen. In de Golf van Mexico zullen ze nu in oktober meedingen naar de wereldtitel.